echte pro die werkt natuurlijk met een schroefmachine van Makita. Makita, een heel mooi klein handzaam machientje, 14,4 volt, met een nikkel-metaal hybride batterij, oftewel lekker snel vol. En ik zal hem even afpakken van Dennis. En het is een mega handige schroefmachine. Lekker klein, dus je kunt overal bij. Een batterij die er erg makkelijk af te halen is, die in een universele lader gaat. Er zit zelfs ook nog een lampje onder de schroefmachine of onder het bitje. Dit noemen ze het bitje hier. En de bithouder. De bithouder is een snelkoppeling. Dat betekent lekker snel het bitje erin en eruit. En wat nog mooier is, het is een machientje met een slagmechanisme erin. Dus je hoeft minder hard te drukken op het machientje om de schroeven erin te draaien. Heel veel andere schroefmachines, daar moet je heel hard op gaan duwen om te zorgen dat het bitje er niet uitloopt. Natuurlijk is het allerbelangrijkste en de meest gemaakte fout bij het plaatsen van bitjes, is het verkeerde bitje. Op het bitje staat PZ of PH. PZ is Posidrive en PH betekent Philips. Een PH-bitje gebruik je. Wacht even op de herrie. Gebruik je voor een zwarte gipsplaatschroef. En een PZ gebruik je voor spaanplaatschroeven. Dat zijn de spaanplaatschroeven die verzinkt zijn. Je ziet er ook, als je heel goed kijkt, zie je wat streepjes boven op dat schroefje staan. In het kruiskopschroefje. Dus wij werken hier met Makita. Klein, handig, licht en supersnel te laden. Blijf ons volgen met de beste tips voor het doe-het-zelf, maar gegeven door een professional. En nogmaals, wij verkopen geen producten, wij zijn aan de uitvoerende kant. Dus wij maken geen klusvideo's waarbij wij een product proberen te verkopen. Wij delen onze kennis, zodat u straks ook gewoon lekker handig kunt klussen. En nou ja, dat je in ieder geval niet hoeft te prutsen. Blijf ons volgen op YouTube of bezoek onze website. www.aannemerinamsterdam.nl. Dank u wel.